Een sneuphak, een snuffelscore als een kringloopwinkel. Tijdens de Waddenstruunroute kun je langs de Waardkustdel bij 18 tweedehands winkels. Om haar een prul, maar ook haar een sammelspul te besjennen te keepjen. Dan hebben we leuke activiteiten. We hadden het magazine open, we hadden lekkernij. En natuurlijk op sneun hebben we 24% korting. Nou ja, dat werd een heel grote happening. We verwachten je 1000 mensen. Dus we zullen beleven. Iedereen is welkom. Het mooie aan de kringloop is dat elke dag weer verschillend is. Je weet nooit wat je binnenkrijgt. Dus elke dag is een verrassing. Naast de kringloopwinkels binnen er ook 4 horecagelegenheden op de route. Zo is er net alleen nog wat te besjen, maar ook wat te proeven. Wij zijn een van de rustpunten op deze route. Waarbij de mensen even tot rust komen kunnen bij alle mooie parels die ze onderwijs voelen. En even de route verder uitpuzzelen kunnen wat ze heen willen. Nee, dit hier is dat er op snij 6 worden kan. Er wordt afsluiten bij het Lage Noorden in Marm met een veiling voor het goede doel. Elke deelnemer had dit hier een item ter beschikking besteld voor de veiling. Wij gaan per klokken. En de bedoeling is dat sneentemiddel vanaf 4 uur al hier geveild wordt. En de opbrengst gaat naar de Waddenvereniging. Dus het had een dubbele functie. De wissel in Dokkum stelt ook een tige bijzonder voorwerp beschikbaar. Het is een Chinese skatkistje. En het is natuurlijk wel een heel bijzonder item, maar die krijgen we net zo vaak binnen. En we hopen natuurlijk dat het heel veel geld oplevert. Dat is het doel.